Dus mem is overleden in september en ja, dan weet je hoe het gaat. Dan kom je al je dingen zien, je roemt een protte spullen op. En dat filmpje dat kwam dus ook boven wetter. En dat is dus het filmpje, dat gaat over het bevrijdingsfeest van Zwaagwesteinde. En dan denk je van, nou, dit is een hele leuke aanleiding, nee, omdat het nog 74 jaar in is, om dit filmpje nou een keer zien te laten. Dat ik meerdere mensen hier misschien nog van genieten kunnen, om dit te zien. Het filmpje is al heel lang in ons bezit, dus hij had het maken ten tijde van het bevrijdingsfeest van de Westrijn. En dus hij had die film altijd nog wel een protte, hier wie ten tijde van de bevrijding, wie dus hij ongeveer 26 jaar. Dus toen had hij hier een film van maken. En ja goed, het was voor u beiden weer een hele verrassing. En vooral om te zien, ja, wat personen staan op dit film, ik ken me er eigenlijk nog van. En natuurlijk, ik ben zelf in 1945, dat vanwege dat feest gebeuren, weet ik er net volle. Ik ben toch wel bepaald gezegd met even zeiden van, nou, dat is die en dat is die. Geert Elzinga, Geert en Auke, mijn broers. En volgens mij, maar die er heel duidelijk op staan. Het filmpje dat begint dus met een optocht met al die versierde wijnen. Voor die optocht herinneren dus ik al die mannen voorop met de jerms in de nekken. Dus dat binnen waarschijnlijk nog NSB'ers die voorop rennen. En dan komt een hele grote optocht achterom met al die prachtige wijnen. Ja, natuurlijk. En meesten al hier in extase van de bevrijding van Jontje 45, dat ze weer vrij binnen. En dat is ook heel duidelijk te zien. Want het is een hele uitgedoste, mooie optocht is het. Op een gegeven moment dan komt er een auto binnenrijden. De mensen, vooral de banken, die dromen eigenlijk wakker om die auto uit te keren, waar komt eruit? En dat werd toen wel bekend natuurlijk. Door wie dat zeggen, door dacht ik eerder waar ambulance uitkomen, want zo liep die man erop. Maar dat blikte dus politie van der Meulen te werden. Dat weer in de oorlogstijd een hele bekende en gewaardeerde persoon in de Westrijn. Want ja, die wie wel politieagent en dan van hem verwachten dat er wel enigszins op de Duitse lijn vallen, maar hij speelde in met het verzet, zeg maar. En die had een naam in het verzet en neemde hem Kappie. Maar die had een grote betekenis in het verzet. En die kwam je dus om het feest mee te vieren. En ja goed, dat weer een hele onthaal. Ja, wat er zijn, dat weten we helaas net. Maar dat is wel heel interessant werden, maar hier was ik inderdaad zodanig ontvangen dat het weer geweldig die mooie weer. Ja, op een gegeven moment is hij dus tijdens de oorlog oppakt door de Duitsers en had hem afgevoerd naar het kamp Mauthausen. En dat had hij direct beleefd en daar kwam hij direct weer bij. Ik had nog een verhaal van hem dat hij op een gegeven moment kwam weer een vliegtuig del, dat was een Delskat, dat was een Duits vliegtuig. En toen kwam er dat weer vlak achter de Westrijn, ja, ik weet net precies het plakje hier vlak bij de Westrijn, maar goed, politie van der Meulen, die gaat er voorop aan, want je dacht eerst dat het een Engelse piloot was. Maar dat blikte dus een Duitse piloot te werden. Maar goed, die had er opvangen en verzorgen en die had zijn beste verdiend om die man weer te pak te krijgen. En het had letters zijn geluk geweest dat op een gegeven moment hadden hem toen oppakt, omdat ze erachter komen dat hij zit in verzet. En ja goed, we beginnen er toch van doen om hem de deerstraf te gaan, maar door deze reddingsactie van die Duitse piloot, want hij er toch van vrijsprutsen. Maar het had hem toch nog naar het kamp gestuurd, maar het had inderdaad letterlijk een hele redding voor hem best. Het filmpje start zal wel zijn op een Boppenwei en dan gaat het zo de Voorwei oer en dan eindigt die optocht hier achter bij de Molenwei, zeg maar. Achter wat nou de oude zaak is, daarachter hier ze dan een feestterrein waar alle mensen winnen en waar de afspraken houden worden. Waar voor u wel heel duidelijk uitkwam, dat was een Jetse Baarsma. En man van het verzet Rijn Baarsma. En dat kon natuurlijk zijn. Jerk Elzinga volgde mee die zei, kijk, mijn kind voorbij komen.
tijdens de dansje zeggen we, en dan denken we dat het echt zaakje van men weer, die er even voorbij kwam, die echt vol vreugde de dans bij die. En ook Geert Elzinga. Dus volgens u is het heel duidelijk dat die er echt op staat. Dat zal vast nog in de bestreemde mensen wijzen die dat filmpje zien en die het nog wel meer herkennen van het volk wat er danst. En dan ben ik zo gaat wel een beetje in de schering nemen. Misschien komt dat trouwens nog wel een beetje contacten los over het gebeuren van het feestje, van het bevrijdingsfeest in de bestreemd. Dat is ik wil heel prijs stellen dat mensen er nou even daar iets van onvullen kennen van deze verhalen. De aanleiding van het dansje, ja, ze zien natuurlijk een enorm feest. En daar trof dus mem een hele aardige Canadese soldaat. En daar rekken ze mij ook aan dansen. Ik denk dat ze echt wel wat verliefd op die soldaat weer. Want ja, ze maken ook de Jannes toen na het dansje nog even een ommetje. Hier zijn dan altijd het squalle blokje. Dus mensen zijn ook keurig bij die Canadese soldaat keurig het squalle blokje om. En toen zei het dus mem van op een gegeven moment... nou Jelly, send me away. Omdat hij vertelde dat hij dus in Canada een vrouw hier. Hij weer trouwd. En toen ging er in de oude christelijke squallen, want daar lijnen al die Canadese soldaten weer in de legeren. En toen bracht er dus met hem een hele mooi dwaske. En dat is het dwaske met chocolaatjes. Ze had het altijd bewaren. En altijd vertelde ze dus die verhalen erover. Heel letter is die jongen natuurlijk weer naar Canada gegaan en nooit weer wat van hem jet. Maar het dwaske van het bonbons die bleun dus altijd bleun dat een aandenking aan de leuke Canadese soldaat. Daar stiet ik op 24 april 1945 van Bill. Dus dat was echt een heel leuk verhaal altijd. En nou, dus met me dan ga ik de eer om dit dwaske dus te bewaren. En ik hoop dat ik mijn bandsband het dwaske nog heel lang bewaren. Want het is echt een mooie aandenking aan ons bevrijders.